Ja, ik ben nu momenteel bezig met een nieuw nummer, een happy hardcore liedje. Het heet Not a Fantasy. En ik wil graag voor je zingen. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Ik ben gek op theater. Maar als ik naar de Schouwburg ga, dan zie ik te weinig jonge mensen en dat vind ik heel stom. Helaas kan ik jullie niet allemaal tegelijk meenemen naar het theater, dus ik ga bij één iemand beginnen. Vandaag heb ik een blind date met iemand die nooit naar het theater gaat. Hallo. Hoi, ik ben Bo. Ik ben Ben. Ben, hoi, leuk je te Hoi. ontmoeten. Leuk dat je er bent. Dankjewel. Leuk dat je er bent. Hey Ben, vertel eens iets over jezelf. Nou, ik ben zwanger. Oké. En ik wil graag voor je zingen. Leuk. This is not my fantasy, I feel the love so true. All you are gives me a smile for me, you are the sea. Hakken. When you kissing me. Dat is hem. Wow, cool. En ga je dan ook wel eens naar het theater toe? Nee, nooit. Nee. Nee. Waarom niet? Nou, ik heb me nooit zo verdiept in het theater. Hey, zullen we die kant op gaan? Ja, tuurlijk. De voorstelling. We gaan vandaag naar het Heilige Hert van Cambuur. Ja, Hier ja. in Goutum is dat. Ja. De voorstelling gaat over een jongen die heet Douwe. Ja. En Douwe die houdt van Cambuur en die Oké. houdt van de kerk. En zijn Oké. ouders vinden dat die twee dingen totaal niet samengaan. Oké. Dus krijgen ze ruzie en gaat Douwe weglopen van huis. Oké. En dan komt hij in een soort magische fantasiewereld. Als er ineens, paf, een bal tegen mijn kop geschoten wordt en ik van het ene op het andere moment, pas op! We zijn vrij! Douwe! We zijn vrij! Vrijheid! Douwe! We zijn vrij! Dus, Ja. dat was de voorstelling. Hoe vond je het? Ja, heel leuk. Ik vind het wel interessant. Omdat mijn ouders zijn zelf ook gelovig. En ik wil graag profvoetballer worden bij Ajax. En mijn ouders die wilden niet dat ik bij een voetbalclub ging. Die wilden dat ik naar de kerk ging. Dus ik kom me hier, ik zag mezelf hierin terug. Wauw, dat is prachtig om te horen. Want volgens mij is dat precies wat theater moet doen. Je hoeft echt niet alles te snappen wat zij hebben bedacht. Maar zolang jij zelf een verhaal Ja, eraan geeft, ja. dan heeft het al iets Zag ik heel moois mezelf, bereikt. Nou, zo zie je maar. Het is eigenlijk heel simpel om naar te kijken. Je hoeft er helemaal geen verstand van te hebben. Je kan er gewoon net zo naar kijken als dat je dat ook doet wanneer je een film kijkt. Of zelf naar een voetbalwedstrijd gaat of naar muziek luistert. Je hoeft er geen verstand van te hebben. Ik vond het leuk. Mooi, goed zo. Nou, ik ook. En leuk om jou ook te Ik vond het ook hartstikke gezellig.